Ja, we zitten nog heel in Drachten vanuit de stamkroeg van Gurbe de Marktzicht van de Markt. In de Drachten. De kroeg staat nog vol intussen. Is er nog jullie dat de pest pokkenhekel hebben op Friese muziek? Of, nee, ik zie al je vraagtekens hier. Dus er meer rode fans. Oh, Ritse Kaas niet zo is. Wist al wat? Ritse, dat is nou de Engelse versie. Kiss me quick, oké? Dat vind ik een goed idee. Dit is Gurbe Douwstraat, ik hier bij Ritse Kaas en Jan en Tut. Dus een applaus. Al mijn toen, ik woon in Liverpool, hoort me vast en het is wel los. On the morning is I always and wist als ik hier dan wist de zesde, maar je doet me hele leven vrouw. Ja, al mijn toen, zoals ja, de liefste wil er een ander ik voor heel week. Hij die hadden over me hier en horen, enkels in de ruïne en vallen, maar je doet vandaag alles over. And let the band keep playing while we are swinging. Ik woon in een Flevobrauwen, waar en wie je dikwijls last jongen uit. En ik had er al zo lang op wachten, liet me nog en lange smaken, want het doet vandaag is wat ik wil. And let the band keep playing while we are swinging. Ja, aan mij en toe, ik woon in Flevobrauwen, waar en wie hier ik wil staan met uit. En ik had het al zo lang op wachten, liep me nog net langer smaken, want het doet vandaag is wat ik wil. Zo lekker vandaag wat ik wil. Ja, lekker vandaag wat ik wil. Oké, nou, we winnen campagne in van die Friese top 100. Maar we nog iets van? Nee, verwachtings, nee, hè? Hoe de top 100 hier, wat zei je ervan, Gurbe? Nee, ik heb geen enkel verwachting daarvan. Ik hoop dat we een hele grote meeste meiden hoor, een grote meeste stemmen. Ja. Die vorig jaar het grote succes erom denk ik dat er een hele soort meesten van meiden in hebben. En als je ook wel hoe het er op 23 december voor zit. Ja, dacht ik. Oké, dankjewel dat je hier komen moest. Hier naar je Friesketop100.nl voor die stem in de juiste oproep. Bij Ginnaert Nijstaat van 3 uur, dacht ik net keer ongeveer. Ja, dat liep het wel. Ja, maar hoe was de kroegbaas? Die zit nog met druk uit, die mag het al even door hem heen komen. Ja. Ronald, die moet nog even vregen hoe zien. Hij spreekt een soort nummer hier, Ronald. Even politie. Oh, Liekmijn van Strawelde. Wat zei je? Liekmijn van Strawelde. Liekmijn van Strawelde, is die nummer hier. Oké. Nou, die kunnen we nog even meenemen van midden. Dat is een leuke plaat. De nummer hier van. Hoe komen ze er wat mee? Hoe is het jouwer? En dan werden we weer later en ook in het gaan die berg. Ik dat ik onder het ijs 028 staat Tom de site op dit. Na 3 uur ben we er wel, maar het vergedeelte van dit programma de aftrap van de Friesketop 100.